staan in het decor van Waver, familie van Waver. Een decor is opgebouwd uit allemaal oude decors van, ik denk 17 jaar. 17 jaar Rood Theater met Alize. En het idee was er wel achter dat niet om een soort zoekplaatjes te maken, wat herken je uit oude voorstellingen of zo, maar gewoon, ik vind dat ik met Alize toch een soort oeuvre heb gebouwd, ook een soort beeldtaal heb ontwikkeld bij het Rood Theater. En we vonden het goed voor de familie van Waver om gewoon een aantal herkenbare elementen terug te halen voor deze voorstelling. En dus we hebben de opslag leeg gestruind en gekeken wat er nog was, want sommige dingen bestaan natuurlijk niet meer. En de deur, die kwam uit de voorstelling De Bruiloft. Een immens hoge deur van 5 meter. En een van de mooiste voorstellingen vind ik altijd van Alize en van mij. En ook die bizar hoge deur klinkt alsof je in een kinderkamer staat. Dus die komt uit de Bruiloft. Dus dat vond ik wel een mooi element. Dat zo'n jongen terugkijkt op zijn verleden. En eigenlijk vanuit een kinderlijk perspectief gewoon kijkt waar hij vandaan komt. En teruggaat naar zijn oude huis. En vandaar een zoektocht aangaat naar zijn familie. Deze komen uit die gewijen, komen uit Leons en Lena. En we hadden daar nog heel veel meer van, maar we kunnen het niet allemaal meer vinden, maar ik vind dit wel genoeg. En ik weet nog, die moesten ook allemaal beklimbaar waren, want Ilko Smits, die klom altijd helemaal in die gewijen. Dus je ziet hier terug die handgrepen waarin Ilko altijd in Leons en Lena moest klimmen. Nou, en eigenlijk alle wanden, die zijn al heel vaak herbruikt. Maar eigenlijk deze wanden, die komen uit Vuurvrouwen. Eigenlijk zelfs met hetzelfde materiaal erop. Ze zijn een klein beetje overgeschilderd. Maar voor de rest is het eigenlijk helemaal volledig Vuurvrouwen. Er zijn wel een paar extra dingen. Deze dingen zijn extra bijgemaakt. Dat Vuurvrouwen was heel hoekig. En dit wou ik veel ronder, veel organischer hebben. Vloerkleed waar we op staan. Volgens mij is dit ook nog van Leons en Lena en daarna van Richard III en daarna Vuurvrouwen. Nu is het van Waver. Ja, heel jammer. Het matrasje wou ik ook terughalen. Het matrasje kwam heel vaak terug bij voorstellingen van mij en Alize. Dieven, weet ik, Laatste Vuur. Maar we konden het niet meer vinden. Dus we moesten een soort gelijk matrasje, viezig matrasje vinden. Nou ja, dat heeft niks gekost. De eerste voorstelling van Alize, Nacht der Ziel, Wasbakje. Dat was in 97 of 98, ik weet het even niet meer helemaal uit mijn hoofd, maar die komt uit Nacht der Ziel. Nou, zoals je ziet staat er een heel tulpenveld en het tulpenveld is helemaal gemaakt van het oude zonnebloemenveld of maïsveld van Vreugdetranen. Volgens mij Vreugdetranen 2 jaar geleden gemaakt. Heel groot veld waar een caravan in stond met hoge zonnebloem-maïskolven. We wisten zelf niet meer wat het was. Het was helemaal gemaakt van oude flessen, allemaal afvalmateriaal. Enorm werk om het allemaal te maken. En we hadden het nog liggen en ik dacht bij de familie van Waver, daar moet een tulpenveld in. Laten we dat verbouwen tot tulpenveld. Dus de techniek, Hein en Peter, en die hebben het allemaal waanzinnig mooi verbouwd. Er zijn alleen nieuwe rode plastic flessen bijgekomen om rode tulpen te maken. Maar de rest is het veld eigenlijk helemaal compleet gebruikt. Ze zijn allemaal doorgezaagd en ingekocht en op een andere manier bevestigd. Dat is alles. En dan hangt daar nog een wolkje. Hier is hij wel slecht zo te zien. En die komt uit Hondsdagen. Hondsdagen, volgens mij 4 jaar, 5 jaar geleden. Dansvoorstelling van Alize, Vlakke Vloer, uitgekomen in het Rood Theater. En daar hadden we op het eindbeeld, daar kwamen een aantal wolkjes in. Dus deze komt er uit Hondsdagen. Volgens mij hebben we nu hebben we al een beetje gehad. Dus ja, het achterdoek is nieuw gemaakt. Dat heeft vorm en decor geschilderd, maar de rest is alles gerecycled. Dat was het dan.